De droogte en warmte zorgen voor de grote drukte bij de welkoop in Burgum. De zwembaden moeten alle dagen bijvullen worden. En de bereiningspompen vliegen er door uit. We hebben natuurlijk een schoft al geen wetterhand. En we hebben steeds wel die koude en droege oosten of noordoostenwind. Dus ja, de tuin droeg het hut uit. Dus ja, dat is het probleem. Dan de tuin weer droeg. Maar net alleen nog de bereiningspompen worden een soort verkocht. Meeskens zie je namelijk bij deze temperaturen verkwolling in een zwembad. Het tweede deel van de week, toen is het echt begonnen met de drukte bij de zwembaan. Toen wonen mensen echt, zie je dan verkoeling, hè? Werd een soort meesken genietje van het mooie waar. Hoop het oor op een flinke regenbui. Het is erg droog in de tuin en ik zou een gat in de lucht springen als het morgen 3-4 dagen ging regenen. Dit zijn slechte dagen voor de natuur. En, maar goed, het is zoals het is. Ik denk misschien aan het eind van de week dat het een klein beetje, maar ja, het is niet best. Net sindssteende de problemen rondom de droogte had Gerben wel een aantal tips. Om de tuin goed vochtig te houden, scheelt het natuurlijk als je zwaar dat de bodem goed begroeid is. Hè? Dus dan droeg het de bodem minder snel uit. Nou, we zitten op zo'n dus dat is altijd wel wat lastig. Maar bijvoorbeeld wat compost erbij regelmatig, dan houdt beter vocht vast. En het gas bijvoorbeeld, ja, net te kwad mee. Hè? Want op het moment dat er wat meer gas op zit, dan droogt het ook minder snel uit.